De afdelingsgenoten in het verzorgingshuis wachten in spanning op haar komst. Nog even geduld. Achter de schermen is dochter Leni druk bezig om van moeders prinses du château te maken. Nou, voilà. Ja, en... Er wonen 23 mensen op de afdeling. Zonder twijfel moest Nina du Château de prinses worden dit jaar. Wat wil je met zo'n achternaam? Maar belangrijker nog, de bijna 100-jarige heeft bijna geen enkele vastelovend gemist. Even checken of ze er nog zin in heeft, zo onder dat laken. Wat ik nou nog aan doen? Ja, ik ga me anders zeggen. En dan is het moment daar. Dames en heren, wij presenteren u de oudste prinses van het land. Of er nog muziek in de kersverse prinses zit. De vraag stellen is hem beantwoorden. Ze is hier blij mee. Ze is hier blij mee. Ja. Jawel. Het feestje lijkt compleet. Maar we missen nog iets. Waar een prinses is, hoort ook een prins te zijn. Voilà, een verrassingsbezoek van stadsprins Odin, de eerste van Maastricht. Het bleef de hele middag nog onrustig op afdeling C.